Fill times and numbers. Een deel van de gegevens in kolom B zijn te lang om te passen in de kolom. U kunt de kolombreedte snel aanpassen zodat het langste item erin past. Beweeg uw muis over de lijn die kolom B en C scheidt. De breedte-indicator verschijnt. Dubbelklik. De kolom past zich aan de langste invoer. Typ 01 dubbele punt 00 in cel C1. Pak de hendel en sleep met je muis om de cellen C1 tot en met C14 te highlighten. U merkt dat elke cel vult met behulp van militaire tijd. Druk op Escape en klik ergens op het werkblad om de markering te verwijderen. Om het formaat van de tijd te veranderen, selecteer de cellen C1 tot C14. Kies de Home tab. Klik op de pijl naast het Number Format vak. Er verschijnt een menu. Klik op Time. Excel verandert de indeling van de tijd. Fill numbers. U kunt ook nummers invullen. Typ 1 in cel D1. Pak de hendel en sleep met je muis om de cellen D1 tot en met D14 te highlighten. Het nummer 1 vult elke cel. Klik op de Autofill Options knop. Kies de Fill Series knop. De cellen vullen als een reeks beginnende met 1, 2, 3. Laten we een andere interessante opvulfunctie bekijken. Ga naar cel E1. Typ les 1. Pak de hendel en sleep met je muis om de cellen E1 tot en met E14 te highlighten. De cellen worden ingevuld als een serie, beginnende met les 1, les 2, les 3 tot en met les 14.